We hebben hier weer een tijdelijk servicekantoor. Dat doen we nu 2 keer per jaar, in het voorjaar en in het najaar. Hier kunnen studenten langskomen die vragen hebben over studiefinanciering als ze in Nederland willen gaan studeren. Maar ook oud-studenten die in Nederland hebben gestudeerd, een studieschuld hebben en die moeten terugbetalen. En als ze daar vragen over hebben of als ze problemen hebben met het terugbetalen daarvan, kunnen ze ook hier bij mijn collega's langskomen deze week en volgende week bij dit tijdelijke servicekantoor van DUO. Ja, het gaat goed. We hebben eigenlijk vanaf het begin af aan dat we hier komen heel veel belangstelling gehad. Mensen vinden het echt fijn om een medewerker van DUO te kunnen spreken in plaats van dat ze via de telefoon of via de e-mail contact hebben. Dus we hebben het elk jaar best wel druk op Aruba. Met name in de laatste week merken we dat mensen toch een beetje op de laatste dag zoveel mogelijk komen. Dus nou ja, dat is gelijk eigenlijk een oproep. Als je wilt dat we genoeg tijd voor je hebben, wacht dan niet tot het laatste moment. Maar kom bijvoorbeeld deze week al bij ons langs. Er komen heel veel vragen, vooral toch over het terugbetalen. Dat mensen problemen hebben om de studieschuld terug te betalen. Ja, we weten allemaal dat het inkomen hier lager ligt dan in het Europese gedeelte van Nederland. En daar hebben we op zich een hele mooie regeling voor, dat we daar rekening mee kunnen houden. Maar helaas zijn heel veel mensen die dat niet weten. Dus DUO berekent dan het bedrag wat ze moeten terugbetalen per maand op basis van de hoogte van de studieschuld. Maar we kunnen dus ook rekening houden met het inkomen van iemand. En als we dat berekenen, dan volgt heel vaak dat mensen helemaal niets hoeven te betalen, omdat hun inkomen gewoon te laag is. Dus dat is waar we nu ook veel promotie voor willen maken. We vragen mensen langs te komen of om hun inkomen op te sturen, zodat we kunnen uitrekenen hoeveel ze kunnen betalen. Op dit moment hebben we ongeveer 4000 oud-studenten die terug zijn gegaan naar Aruba. En slechts 20% maakt gebruik van die regeling. Dus het is eigenlijk best wel heel erg jammer dat dat zo weinig mensen zijn. Want ongeveer de helft van de mensen die het aanvraagt, dus van die 20%, de helft daarvan, hoeft helemaal niks terug te betalen. Dus het is echt een hele interessante regeling om gebruik van te maken. We zijn er deze week en volgende week. En de openingstijden die verschillen een beetje. Dus daarvoor wou ik eigenlijk verwijzen naar onze website duo.nl bezoek Antillen. Sommige dagen zijn we 's ochtends en 's middags en andere dagen zijn we 's middags en 's avonds open. Dus ook als mensen overdag moeten werken, dat ze dan 's avonds nog bij ons langs kunnen komen.